Langs mij zit vorst, presentator, oud-prins. Wat moet ik nog allemaal meer zeggen? Want het is van alles, hè? Trouwambtenaar. Quizmaster, een heel rijke Christian, welkom. Een slechte voetballer, dit is gewoon een reserve eigenlijk. Ja, een dikke tromspeler hebben we ook nog ergens gehuurd of iets een filmpje voorbij zien komen. Oh ja, dat was eenmalig. Dat was eenmalig. Dat is van Petje, ja. Ja, aangeschoven is Christian Verrooy, vorst van de Camphaas uit Echel. Goedemiddag. Goedemiddag. Ja, ik zei het al, een hele waslijst met waar ze dicht van kennen, maar we gaan het nou op de Vastenavond horen als voorziende in Echel. Hoe ga je dit op dit moment met de voorbereidingen van de Vastenavond bij jullie in Echel? Ja, we zitten er middenin. Op dit moment stonden mensen bij Manders in de rij voor de vuurverkoop van de Bonte Avond. Dus daar zal het volle bak zien. Ik hoop dat we door ook te zien zien. Gooi ik eigenlijk wel vanuit. Ja, en dat is op dit moment. Dus eigenlijk vanaf volgende week, dan begint het. Maar wij zien er volgens mij klaar voor, ja. Want de prins is in november goed gekomen samen met de jeugdprins. Ja. De jeugdprins is ook met gedeelte van het gevolg. Komen we straks even op terug. Hoe beginnen we eigenlijk de voorbereidingen voor zo'n jaar? Hoe werkt het bij de Camphazen? Laat het zo zeggen. Ja, laat het even algemeen horen. Eigenlijk gaat het ganse jaar door. Hè? Maar ik denk dat we in mei een keer bij elkaar zijn gekomen met de Prinsencommissie. En dan ga je ze brainstormen en dan ga je ze denken, Wim staat er op die Lieske en wie zit dat bij die Anger? Hè? Bij ons is dat de vorst, de voorzitter, de prins van het jaar ervoor en Bas Seiber, dat is gewoon commissielid, die hult de roeie lijn een beetje in de gaten. Is dat nuttig af en toe dan? Ja, ik kan zeggen dat ze sinds een nieuwe vorst hebben en echt dat het gaat chaotischer verloopt, denk ik. Ik kan me niks meer voorstellen. Nee. Maar toch huur ik dat terug. En dan gaan we brainstormen, dus samen met Lieska hebben. Dan hebben we er uiteindelijk dus een. En dan gaan we strepen. En als we er een hebben, waar we allemaal denken van dit is hem. Ja, dan gaan we bellen. En dan bel ze hem op met de vraag, wilstig de heerser van de Camphaas weer. En ja, vanaf dan is het eigenlijk eindrechte lijn richting november. En dan denk je, we hebben nog tijd, want dit jaar waren we vroeg. Volgens mij gaan we in juni al gebeld. En dat is dus toch dat ze altijd op richting de onthulling, dat ze zich toch nog moest hosten om de foto's af te krijgen en de poster en weet ik veel allemaal. Maar dat gaat er eigenlijk allemaal aan vooraf. En alles gaat op geheime locaties gebeuren natuurlijk. Hè? Ja, gelukkig. Ze zien nog geheim, dat willen we ook zo horen natuurlijk. Vroeger was dat op het industrieterrein op een geheime locatie. Maar die hebben we verloren. We hebben nou een nieuwe geheime locatie met goede koffie. Dat is ook belangrijk. Dat is heel belangrijk. En waar we af en toe worden we zeker verwijten dat er geen verdwaalde Camphaas rondloopt. Dat is wel heel belangrijk, dat laatste natuurlijk. Hè. Zeker. En daar moesten ze toch altijd met opletten. Hè. Waar zetten ze auto's neer? Daar moesten ze toch over nodig. Is het alles zoiets misgegaan in die zin? Als ze iemand gezien en zeiden, shit. Dat was nee, eigenlijk niet. Maar er is natuurlijk wel al, als dan al namen van mensen gewoon. Dit kost het wel eens weer. Ja, dan werd er natuurlijk wel op ingezoomd en dan moesten ze er wel goed op letten. Ja. Dus, de prins is goed gekomen. Er zou natuurlijk de kerstdagen tussen oud op nij. Nou begint het eigenlijk pas. De eerste officiële activiteit is bijna altijd het PNM Liedjesfestival. Wat is bij u het programma de rest van het seizoen nog? We gaan natuurlijk alle recepties af van onze zusterverenigingen met heel veel plezier. We hebben de Bonte Avond nog, 15 februari. We hebben met een vet programma. Bjorn en Mika als afsluiter. Daar ben ik ook al wel heel trots op. En we hebben Christel en Loek tussendoor. We hebben Bjorn Smits. We hebben Rob van Elst. Mits dat hij niet in de finale komt natuurlijk. Het is goed bij de tijd vanmiddag heel slecht uit. Maar we hebben de carnavalshof van Jong Nederland er elk jaar nog tussen zitten. Noem het maar op. Gewoon. En de rest is eigenlijk gewoon het standaard vastelovensprogramma. Ja. Optocht, opgeven. Dat zal bij jullie al kennen op dit moment? Ja, zeker. Dat kent tegenwoordig online. Hè. Vroeger moesten ze nog op een fietsje naar Manders. Op een door de weg een papiertje invullen. Die een idee hoe leggen. Maar tegenwoordig kent dat gewoon allemaal online. www.cvdecamphazen.nl/optocht. Ja, makkelijker. Ja, dat kunnen ze niet makkelijker maken. Nee, ja. Dus, en dan is het ergens nog in de kop wel even de beurtjes nog ophalen. Hè, een paar dagen van tevoren dat goed komt. En ja, dan duist ze met. Heel veel verenigingen, even een algemeen verhaal. Heel veel verenigingen kampen natuurlijk ook met tekort aan vrijwilligers of mensen die mee willen helpen. Dat duurt op heel veel plaatsen terug. Hoe zit dat in de vastenavondswereld bij jullie? Nou, wij mogen daar eigenlijk niet over klagen. We hebben wel een grote vereniging. Hè. We hebben
volgens mij als we alles bij elkaar hebben, dan komen we boven de 24 steken uit als iedereen er is. Plus de dames van de Rood die heel actief zijn bij ons. Dus we kregen in het Echelse eigenlijk nog wel goed geregeld. Ik wil niet zeggen dat we door in de toekomst ook wel bezig met moeten blijven. Hè. Kijk, Echel wordt natuurlijk groter, maar je kunt ook merken, de jeugd is niet meer per se alleen maar Echels. Ja. Hè. Dat wordt dadelijk, die hebben ook vriendjes uit Panningen. En dus ja, waar blijft dadelijk die binding? En daar denk ik dat we wel over na moeten denken wie we dat blijven horen. Maar ik denk dat niet alleen bij wasvernoordsverenigingen dit probleem Nee, zeker niet. Maar kijk maar naar de voetbalclub is bijvoorbeeld ook een voorbeeld van. Ja, en ik sloeg niet uit dat we ooit over een jaar of 100 samen met, weet ik wel, met de Q's. Ja, misschien hebben we dan wel een Pele Maasprins, ik weet het niet. Maar ja, als je heel realistisch bent, dan wordt het blijven hoor. Dat is natuurlijk wel het streven, maar in hele kleine kernen, ja, of dat dan ook blijft. Een uitdaging. Ja, nee, maar dat zien wel mooie dingen om over na te denken. En dat hoeft niet per se iets heel slechts te zien, denk ik. Nee, dan mogen we ook over nagedacht weer over de toekomst. Hè? Ja. Alles schuit, alles verandert. Dus dan hoort vast en over er ook bij. Dus u zag met activiteiten, veel was vroeger in de cafés. Nou is heel veel boete en dat kiest ook weer direct een heel langere loop. Zeker, al ben ik wel blij dat we in Echel nog een heel klein caféke hebben bij Manders. En die wel nog het echte Vastelovensfeest ook met organiseren. Hè, samen met de camphazen. Maar Guus Vera zit er wel een heel tof programma neer op de vrijdag, de zaterdag, de zondag en dan de dinsdag met door de steek afzetten. Dus dat is, en daar heeft ze echt nog wel dat kleine, dat knussen en misschien wel een klein beetje kneuterige Vastelovensgevoel was op die grote pleinen toch niet is. Nou, het belangrijkste is toch om die eigen identiteit in het dorp te houden met de activiteit. Zeker, en het mooie vind ik, en we hebben de campers hebben de ruimte om uit te vliegen, naar de Bonte Boetebeleving of naar Venlo of weet ik veel waarheen. Maar dat ze dan wel bij Manders af kunt sluiten, dat is wel heel fijn. Tot slot, Christian, we kregen van een vraag van hoe bevalt Christian het eigenlijk nou om Vorst te zien? Nou, achter de microfoon te mogen staan, nou Prins zien, de raadslid geweest. Ja. Weer totaal wat anders. Ja, jullie verantwoordelijkheid. Ik denk dat ik dat misschien nog wel een grotere eer vond dan Prins weer bij de Kemba. Kijk, dat was een onvergetelijke ervaring en in een heel bijzonder jaar voor mij. Maar nou Vorst te mogen zien en sommige momenten groot te mogen maken en sommige momenten juist heel klein en intiem en toch een beetje het woord namens, ja niet een beetje, dat is het woord namens de vereniging mogen doen en daarvoor stijs. Ja, dat vind ik wel goed. Ik weet nog vroeger, toen Twan Delissen bij ons Vorst was gekeken, het was klein manneke altijd tegenop, maar dat vond ik interessanter dan de Prins. En nou mocht ze daar zelf staan. Toch was ze eerst Prins. Ja, nee, maar ik ben ook blij dat ik eerst Prins ben geworden. Dan heeft ze dat metgemaakt en dan kent ze dat ook aan die Prinsen die waar ze nou met op mocht strekken, kent ze die ook het metgeven. Ja, dat scheelt wel. Dat weet wel wat er precies speelt en wat op een Prins afkomt op dat moment. Heel veel succes met de kaartverkoop dadelijk met, die begint bijna. Van nou, ze staan in de rij na 4 voor half 6 gaan we verkopen. Dus mocht ze zich nog vervelen, ga ik naar Manders en zorg eens keer. We hebben een topprogramma. Dus als het zich verveelt 15 februari, kom gewoon even naar. En misschien nog richting LVK-finale met de Oud-Prins uit Echel. Ja, dat huren we meer. Dat zou heel te gek zien, maar dan ga ik me toch nog zo'n packs gaan aanschaffen. Dan ga ik toch nog. Ik eigenlijk beloofd dat ik niet met ze, of gezegd dat ik niet met ze gewoon hem doen, maar dan mogen ze me nog een packs maken, want dat laat ik me niet schieten. Nou, morgenmiddag om 4 uur weten we het of de Oud-Prins uit Echel doorzien naar de finale van het LVK. Christian, vast bedankt.